the colts. And we're going to do something with them. Herma and Johannes. Wûnder en Tycho. Willem en Wietse. Doei! Sorry. Misschien hebben ze het nog nodig. Gelukkig dat hij van Herma aan de kap ging. Ja, klopt. Die is nog wat braver. Goed zo, braaf. Wietse, Tycho, Willem en Wûnder. Goeie zaak. Leren wat. Zeker. Wûnder. Wat is er bij eten? De rondte. Leuk hè? Ik vind hem wel stoer. Mooi hè, die hem helemaal dat erop. Ja. Zo lekker in hè?
Hi there. I'm in the car and I'm driving to Wûnder. I go there not that often because I don't have a lot of time for it, and I know he's in good hands. So yeah, I can't do everything. We shall see how he's doing. Hey, Tigo. Goed zo. Hey, Wûnder. Hey, goed zo. Wûnder thinks it's okay. Hey. Well, see you next time. Bye. Bye. Doei Willem. En Wietse. Hey. Wûnder. Wûnder.
1,64. Wauw. Met hengst nummer 2, Toto uit de gracht. Toto. De volgende hengst is de Wûnder van Stal Horjus. Is hengst uit Stal 93 is de op 1,24. Hij vervalt van 18,31% en is het hengst van dubbel van de 2. Moedersvader is Stal uit 4,4 en heeft een schophoogte van 1,64. There he is, Wûnder. He was on the street, I think you call it like that, and in about an hour or so, they can go in the arena. Daar komt hengst nummer 3 binnen, Wûnder van Stal Horjus. Uit stand 93 en is geboren op 1/4/2023. De vader is Yvonne 502 en moedersvader is Yvonne 454. Moeder is Stallion van de Wûnder. En hij heeft een verwantschap van 18,31%. Zijn schophoogte is 1,64.
moment ons even voor te stellen, want onze voorzitter is Koninkrijk van meneer. Daarnaast hebben we Ellen van Gastel en Poppe van der Meulen. Daarnaast zijn de juryleden die lineair beoordelen, alle Michael Zietgaan en Jolanda Slootjes. Voor deze volgende teksten zijn er 4 mogelijke uitkomsten. De eerste is ster en door naar de tweede. Dan gaan wij nu luisteren naar de uitslag van voorzitter Koninkrijk van de Meer. Dan nummer 3, want strafgewapen gaat door naar de tweede bezitter. Yay! Woehoe! Nummer 4 wordt ook gestemd gemaakt. Goed zo, ja. Hey. Ster. Yes. Zo, Wûnder. Goed zo. Hey. Sally, her son, Wûnder, became a star stallion. Whoa, that's awesome. And because Sally has already 3 other star mares, star children, and this is the 4th, so that means Sally is now preferent. That's also something like star and crown, and now she's preferent. So I'm very happy. Yes, you did it. Hey, that means she breeds very good. The first one was Jeannie, who became a star mare, and after that Lianne. And last summer was Tekla, and now Wûnder. So 4 star children. Hey, goed zo. Ja. Oh, goed zo. Yay. Oh, goed zo, Sally. Hey Blomke, your brother is a star stallion now. Okay, the others are inside now. I think Blomke is coming very fast in a moment. Come on, Blomke. That's what I mean. Be careful. So, hey. Yes. Wûnder is star. Hey. It's perfect.